Zondag 22 september, Zwarte Pijl in samenwerking met Poes Barbecue, the end of the summer party. De festiviteiten beginnen om 2 uur 's middags tot 10 uur 's avonds. Tussendoor om 12 uur en 1 uur 's middags 2 reguliere competitiewedstrijden. Verder kinderattracties zoals springkussen, sminken, popcorn en een snoepkraam. Diverse kraampjes met barbecue, worst, bara, schaafijs, chips en koek. Live optredens vanaf 3 uur. Onder andere Royal Kavina, Amatare, Draaistong, Unsayere Kavina, Zware Guys en One Man. Entree 10 euro. Kinderen tot 12 jaar gratis entree. Een gezellig dagje uit met de familie. Zondag 22 september, Zwarte Pijl, Prinsenlaan 991, Rotterdam. The end of the summer party. Je komt toch ook? Masa pemba no sheng, begadoti no sheng na tampum fuiala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. No hoor not lo, tambri binu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Welkom bij Toritaki op Cultuur TV. Jullie hebben de promo voorbij zien komen van het programma Alitaki, waarin ik met mensen in gesprek ga over alledaagse dingen. En ik ben heel erg blij dat ik nu bij Cultuur TV
hetzelfde concept mag gaan uitvoeren. En ik wil sterk beginnen. Dus ik heb de hooggeëerde Letitia Vriesde uitgenodigd. Ze zit hier naast me. Ik heb haar uitgenodigd om mijn eerste gast te mogen zijn. Eigenlijk hoef ik het niet te introduceren, want iedereen weet wie Letitia Vriesde is. Maar voor de mensen die denken van, hè, waar heb je het over? Deze dame is namens Suriname op de Olympische Spelen geweest. 2 maal, heeft 1 keer zilver gehad, 1 keer brons. Ze is, voor zover ik weet, in de geschiedenis van de Surinaamse atletiek nog steeds de eerste en ook de enige met deze awards. En zo niet, dan bij deze excuus voor de mensen die ik hierbij voorbij ben gegaan. Mooi excuus gelijk voor je om langs te komen bij Cultura TV. Daar gaan we het er een keer over hebben. Maar deze dame heeft ook in Suriname een eigen straat naar zich vernoemd gekregen. Als het goed is, heeft ze ook haar winkel in Suriname. En wat ik ook weet, ze is een hele trotse Coroniaanse. Dus ik zou zeggen, veel plezier bij deze allereerste aflevering van Toritaki met de one and only Letitia Vriesde. Letitia, hoe gaat het met je? Goed, dankjewel voor de uitnodiging. Is het omdat ik in Rotterdam-Schiedam woon dat ik de eer heb om als eerste bij jou in het programma te komen? Nou, maar gaat goed met mij. Nou, ik ben blij dat het goed met je gaat. En je bent van mij zo vaak naar Almere gekomen dat ik denk van, weet je wat, laat mij een keer naar jou toe komen in Rotterdam. Dus ik vond dat je om die reden al verdiende om als eerste hier te gast te zijn. En wat is nieuw met je? Wat zijn dingen die we nog niet weten waarvan je denkt van, het is misschien goed om jullie even mee te nemen hierin? Jee, moeilijk hoor. Is het dan... Ja, vaak dan zie je mensen, wat gaat ze over de privé vertellen? Ik weet niet, daar is niks over te vertellen. Ik woon in Schiedam met mijn dochter. En als ik over de basic dingen, zeg maar mijn dagelijks leven mag vertellen wat ik doe, dan begin ik bij maandag. Dan train ik op de atletiekbaan, BSO. Kindjes komen naar de atletiekbaan en dan ben ik met ze bezig. Maandagavond ben ik bij Varkenoord, Feyenoord. Dan geef ik met het medisch team conditie en coördinatie met het eerste team. Mogen ze je wel meer credit voor geven trouwens hoor? Oké, dankjewel. Ik hoop dat er iemand van Feyenoord dat ziet. En dat Feyenoord bij deze. Geef Letitia Vriesde alsjeblieft even die extra shine. Het mag gezegd worden. Dinsdag train ik atleten. En dat train ik ook zelf, want dat doe ik nog steeds. Ik ga, als het mij uitkomt, liefst elke dag naar de gym. Woensdag doe ik een bedrijfsfitness. En woensdagavond heb ik mijn eigen mannenloopgroep. Loop ik met een groep mannen in Berkel en Roderijs. En ik ben de challenge met ze aangegaan om in de tweede week van oktober een marathon mee te doen met de marathon in Boekarest. Dus als ik gebroken en pijn en me alles in oktober rondloop, dan weet je van, ik kom van de marathon. Donderdag doe ik bij Rotterdam Atletiek het Beweeg je Fit. Dus dat voor mensen die eigenlijk moeten bewegen en te weinig bewegen en ook wat oudere mensen. Donderdag... Dus je kan ook nog worden ingezet als ambassadeur voor beweging? Ja, eigenlijk wel. Maar slaap Nederland, slaap Suriname, wat is dit? Ik denk dat ik mezelf misschien niet genoeg profileer. En misschien ben jij degene om daar wat aan te doen. Maar ik ben gewoon op de background eigenlijk. Heel rustig doe ik mijn ding. Donderdagavond geef ik weer atletiektraining. Vrijdag is vaak mijn vrije dag. Maar dan word ik soms, zoals nu deze periode, oktober tot december ingehuurd door de Montessori, waar ze hun fitlessen doen. Dan doe ik een fitklas atletiek voor de Montessori school op de atletiekbaan bij Rotterdam. Zaterdag heb ik soms 1-op-1 training, zo niet ga ik zelf een uur, een lange lopen. En zondag slaap ik uit. Of zaterdag slaap ik uit en zondag ga ik lopen of naar de fitness. Dus zo ziet mijn week eruit. Dus je bent behoorlijk druk, maar ik hoor ook heel veel ambitie bij je verhaal. Ja, ambitie om fit te blijven, als je dat mag noemen. Nou, om zelf fit te blijven, maar ook om anderen te helpen fit te zijn, te worden of te blijven. Ja, tuurlijk. Dat blijft natuurlijk mijn ambitie. En ook een droom om ooit een atlete te trainen die op het hoogste niveau, net als ik,
kan meedoen. Dus dat blijft de ambitie, de droom. En als coach is dat altijd een ambitie van een coach om je atleten te zien floreren. Begrijp ik nou goed dat je dus nog steeds on fire bent? Dus als je nu op die baan staat, zou je nog steeds iedereen eruit lopen? Soms nee, ik loop nog wel wat, maar ik durf de challenge niet aan met mijn atleten. Wat ik wel af en toe doe, als ze een tempo, een test lopen en de laatste 100 meter, dan ren ik ook nog naast ze van kom op om ze zeg maar te poweren, ondanks de vermoeidheid, verzuring. Ik loop dan net 1-2 stappen voor ze om te proberen mij alsnog in te halen. Dus dat is toch nog de push die ik atleten geef. Ik ben dan toch benieuwd, hè? Je bent een topatleet, nog steeds. Ook al ben je misschien niet meer actief op de Olympische Spelen. Kan je ons misschien een beetje meenemen in die mindset? Want je drinkt nog steeds je water, terwijl ik van mijn Fernandes geniet. Jij kiest voor water, je bent fit. Ja. Je ziet er ook fit uit. Ik voel ook kracht bij je. Of is dat het Koreaanse bloed dat spreekt? Misschien de kokosolie waarmee ik ben opgegroeid. En de Koroniaanse wind. Ja, weet je, Koroni is enig district dat aan zee grenst. Dus we hebben zeewind en alles wat met gezonde voeding of down-to-earth voeding van de bodem hebben, daar ben ik mee opgegroeid. En fruit zelf uit de bomen. Dus Hoe doe je dat in Nederland dan? Want ja, we gaan dan nu naar je Fernandes. Als ik zo'n blikje zie, dan voor mijn dagelijkse consumptie, dan zie ik een blik suiker. Kan het eruit? Mijn blikje moet even uit het ding geknipt worden. Want ik wil ook water. Waar is mijn water? Nee, maar om aan te geven hoe ik tegenaan kijk. En dan heb ik dagelijks dan eigenlijk mijn fles water. Maar dat wil niet zeggen dat ik niet snack. Want ik ben dol op chocopinda's. En als ik Moest ik weten. ja. En chocola. En dan compenseer ik door vaak 80-90% te kopen. Maar daarnaast eet ik ook nog mijn chocopinda's. Maar als ik naar een feestje ga, dan schroom ik niet om wel een flesje of een gemberbier te drinken. En een cake te eten en te genieten van het lekker Surinaams eten. Dus zo compenseer ik het door het niet in huis te halen. En buiten de deur af en toe wel te gebruiken. Maar ik heb je voordat je kwam, heb je gezegd, hey, we hebben een feestje in Rotterdam. Waarom heb je me niet gezegd, ik wil gemberbier, dat had gekund. Of ik zie koekoe. We hadden het kunnen regelen. Dan hadden we samen een feest hier. Daarom drink ik mijn rode soft. Dan is het niet echt een feest. Dan is het mij verwennen. Dan doe ik het wel. Maar nee, ik vind het... mijn mindset. Ik denk dat ik nog steeds in mijn hoofd een topatlete ben. En dat haal je er niet 1, 2, 3 uit. Kijk, sommige atleten of sommige mensen hebben topsport gedaan. En they just letting go of everything. En zoals ze zeggen, tijdens mijn carrière of mijn strakke trainingsperiode heb ik heel veel moeten laten. Maar ik zie dat niet als laten. Ik zie dat als keuzes maken. Je maakt een keuze om topsport te zijn. En dat betekent ook dat je keuze maakt om niet elke dag chipjes te eten. Omdat je het lekker vindt. Nee, het past niet in jouw voedingsprogramma. En dat probeer ik nog steeds te hanteren. Daar ben ik heel benieuwd naar. Want je zegt, het begint met die keuze. En jij zegt, je bent top. Hè, dat zie ik ook. Maar als we voor mensen die ook de topsportmentaliteit willen najagen. Hoe werkt zoiets? Hoe maak je die keuze en zorg je dat je bij die keuze blijft? Hoe werkt zoiets? Het is moeilijk hoor, het is niet zo makkelijk. Maar je maakt de keuze als je eenmaal in de top zit. Kijk, ik heb jaren in de top 5, top 10 van de wereld gestaan. En dat is een plek die je dan niet zomaar wil opgeven. Dus daar begint het mee, van de drang om daar te blijven. Ondanks je leeftijd dat je ouder wordt, probeer je toch die topprestaties te bereiken. En dat betekent dat je ergens in je hoofd moet je jezelf kunnen vertellen, zeggen, kunnen vasthouden van ik ben een topatleet, ik ben een professional. En dat is dus de drive. Ik bedoel, als ik kijk naar sommige andere professionals, soms zie ik wel trainingsfilmpjes van andere professionals voorbij komen. En dan denk ik, wow, dat is dus de mentaliteit dat je ondanks de drang naar
leuke dingen doen natuurlijk. Eigenlijk, je bent heel egoïstisch. Dat is het. Een topsporter is gewoon een grote egoïst. Maar niet negatief naar anderen, maar alleen ten bate van jezelf. Ben je dat. En dat betekent dat je ook, als je hebt over dingen laten, dat de familie eigenlijk alles op de tweede plek komt. Jezelf staat nummer 1. En dan moet je nou net in Suriname zijn, want als Surinamers één ding zijn en weten, is het, we zijn familiemensen. We gaan niet opgeven op de familie, we gaan zorgen dat we elkaar kunnen helpen. Dus hoe past dat dan in die Surinaamse mentaliteit? Dus continu voor jezelf gaan en zelfs familie op de tweede plaats te zetten. Mijn familie stond op de tweede plaats, maar heel belangrijk voor mij, omdat het mijn vangnet geweest is tijdens mijn atletiekcarrière. Als voorbeeld geef ik aan mijn zussen, die zijn er altijd voor mij geweest als ik een toernooi had gehad of een wedstrijd. Ik was dan een weekje weg of 2. En of ik nou wel goed of slecht gelopen, dan plofte ik vaak bij hun op de bank neer. En dat we zeggen, er was eten. Mijn kleren werden gewassen. En dus dat is dan een stukje egoïsme ook. Van in die periode verwacht je ook dat ze het voor je doen. En zonder tegenprestatie doen ze dan ook. Dus dan, dat is dan je familie op de tweede plaats zetten. Maar aan de andere kant zijn ze op nummer 1. Want zonder dat stukje ondersteuning kan ik niet presteren of niet het op hoogteniveau of de dingen doen die ik wil doen. Als je moe bent, je hebt slecht gelopen of je hebt goed gelopen, je moet een klankwoord hebben om dat kwijt te raken. Ja, dus je hebt een team om je heen verzameld en ik maak er weer iets zakelijks van. Maar je team bestond onder andere uit je familieleden en misschien waren er ook wel andere mensen in je team om ervoor te zorgen dat het beste in jou naar boven werd gehaald. Behalve het team van trainers, fysio, zeg maar, is ook je familie en vrienden die er zijn. Want als het, net wat ik zeg, goed of slecht, ze zijn er altijd om het mee te delen. Ik bedoel, gefeliciteerd, je hebt goed gelopen. En of het is slecht gegaan, wat ging er mis? Is er iets wat je kwijt wil? Zit je niet lekker in je vel? Dus die mensen, dat stukje vertrouwen, die mensen zijn er altijd om mij geweest. En kan je ons misschien meenemen in de emotionele ballast? Want een keuze maken betekent ook dat je offers moet brengen. Maar offers betekenen ook dat je jezelf dan kwelt. Ook emotioneel, toch? Ja, je kwelt jezelf wel echt emotioneel. En nu je dat zegt, dan net wat je zegt, je neemt mij dan terug naar momenten. En dan ga ik terug naar als ik dat emotionele kwelling mag noemen, of ja, eigenlijk wel mentaal. Dan neem ik je terug naar een moment dat ik een trainingsperiode in Amerika zat. Dan ik vertrok dan hier ergens december, januari en dan kwam ik terug in april, mei terug naar Nederland. Want ik trainde dan, mijn coach woonde in Amerika, dus ik ging dus daarheen. En de focus was dus trainen, eten, slapen. Trainen, eten, slapen. En daartussen, als er vrij moment was, dat ik mijn tijd besteedde aan de mall, focussen, relaxen, leuke dingen doen, kopen, niet kopen als het geld er was. Maar het trainen, eten, slapen, het eten was ook volledig gericht op mijn training, want ik trainde best wel zwaar. Je traint 2 keer op een dag. Dat betekent dat je eten ook daarop moet afstemmen en je supplementen om je niet te blesseren. Dan heb je ook de massage, de gezonde voeding en de supplementen om alles in balans te houden. Maar emotionele kwelling was in Amerika, heb je een scala van lekker eten en noem maar op. En dan heb je dan all you can eat buffet. Nou, snap je, dan moet je kent ze, hè. En dan is dan dat stukje kwelling van, shit, ik zou zo graag 1 dag daarheen naartoe willen. En
dat deden we dan ook af en toe echt naar zo'n all-you-can-eat buffet. En dan aten we ons echt vol. Maar waar ik naartoe wil gaan, ik at dan in die periode ook heel weinig of geen brood, terwijl het dagelijks voeding voor ons was. Maar er was een restaurant waar ik dus babyribs kon kopen, dus kalfsribs. En die waren zo lekker. En dan kreeg je dus echt een hele loof bij, hè? Een brood bij. En dat was dus de kwelling. En dat ik hem echt in één keer opat en mij schuldig voelde. En ook echt huilde van shit, dit mag ik niet doen. Maar dat is dus een stukje kwelling voor mezelf. Dat ik dan zo'n brood opat. En daarna voel ik me schuldig. Nou, gaat wel heel diep. Als je er zelfs een traan om moet laten omdat je brood hebt gegeten. Wat moet ik dan doen met mijn blikje? Straks uithuilen. Nee, maar dat geeft aan hoe diep wij soms als topsporters gaan. Kijk, vaak, zeker niet mijn afstand, maar de langere afstand zie je dat ze vaak anorexia zijn. En dan eigenlijk dat stukje kwelling om op gewicht te blijven, om de afstand te kunnen lopen. Dus dan ging het bij mij om op gewicht te blijven en de juiste voeding tot mij te nemen. En dat betekende dat je bepaalde dingen uit je dieet liet. En dat was dus vaak brood eruit laten, deegwaren. Weet je, het ging heel ver dat je met het gezond willen zijn en eten. Maar wat doet deeg met je lichaam dan? Waarom is deeg voor een topatleet niet goed? Dat zijn, wij noemden dat vaak lege calorieën. Dus het zijn de koolhydraten, snelle koolhydraten heb je wel nodig. Maar het effect wat je op je lichaam heeft, te sneller je suikerspiegel omhoog. En dat kan je niet zeg maar in je dagelijkse training gebruiken. Je hebt wel de snelle koolhydraten nodig, maar niet koolhydraten die je suikerspiegel omhoog, heel snel omhoog en dan de daling. En dan krijg je dat wij na het eten willen slapen. Maar wij hebben dan de suikers nodig om actief te zijn en een goede training te doen. Ik realiseer me, je zegt dit nu, we hebben het over sport, maar je refereert nu ook naar een bekende slagzin. Black people eat, black people sleep. Heeft dat te maken met die hoge suikerspiegel dan? Dat is wat wij dus doen. Je suikerspiegel gaat in één keer en dan word je loom en slap. En dan ga je slapen en dan wil je dan eigenlijk slapen. Ik snap dat het niet handig is als je nog 2 keer per dag moet trainen. Nee, dan heb je de juiste voeding nodig om zoals we dat noemen, een powernap te doen. Nou, om terug te gaan wat ik deed. Ik ging dus trainen en ik kwam thuis en ik at. Of soms niet gelijk eten of een snelle zeg maar aanvulling. En dan ging ik slapen. En daarna deed ik dan andere dingen. Terwijl ik collega's had, die hadden zoiets van, ik moet eerst mijn kleding wassen, mijn zweetspullen. Ik moet eerst lekker gaan douchen. En dan kan ik zeg, no way. Ik kom thuis, ik ga eten. En ik ga meestal gestrekt op de vloer. En ja, ik ben niet gebaad, niet gedoucht, dus dan ga je niet op bed. Dus zo zag ik het. De ene keer wel, de andere keer niet. En daarna was ik dan een uurtje geslapen en dan voelde ik me fris. En dan ging ik dus verder mijn dingetjes doen die gedaan moesten worden. Want dan had ik over een uur of 2, 3 in de middag ging ik dus weer trainen. Wat ik heel grappig vind, is je blijft wel die Surinaamse. Dus hoe moe je ook bent, je wil liggen, maar je bent nog niet gebaat, dus je gaat niet op bed of ergens anders liggen. Nee, of op de bank. En ja, kijk, op de vloer of op de bank. Ik woonde, zeg maar, Amerika zo minimalistisch mogelijk. Een appartement, keuken, een bed en een stoel. Dat is wat je dan nodig hebt. Want je hebt eigenlijk 2 huishoudens. Je hebt je huishouden in Nederland, dat de vaste lasten gaan door. En je huurt een appartement in Amerika waar je ook, dus dan ga je niet uitgebreid, super deluxe wonen. Basis wat je nodig hebt om te overleven. Om te overleven, jeetje. Ja, training. 4 maanden van huis is, en zwaar trainen is eigenlijk
een fase van overleven, vind ik het. Dat vergt dus inderdaad ook een topmentaliteit. Als we dan heel even teruggaan naar het kinderwerk dat je doet. Je helpt nu bij de begeleiding. Je doet ook topsport natuurlijk bij Feyenoord. Maar als je kijkt naar wat je voor die kinderen doet. Dat is natuurlijk niet dezelfde mentaliteit als topsport. Maar een topsporter blijft topsporter. Dus hoe combineer jij die twee met elkaar? Of beter gezegd, hoe zorg je voor de balans daartussen? Nou, eigenlijk makkelijk. De kinderen pak je op een speelse manier aan om coördinatief bezig te zijn. Want jij weet zelf hier, we zijn opgegroeid, jij ook waarschijnlijk, heel lang in Suriname. En dan is het normaal voor ons dat we in bomen klimmen, stokken gooien om onze eigen fruit te plukken. Je rent op straat, je doet je bent. In Suriname was binnenspelen een no-go. Je kwam niet met je vriendinnetjes in huis. Je speelde buiten. Je ging Jules spelen, je ging Alice spelen, noem maar. Je ging knikkeren, je ging fruit plukken. Dat is hoe ik ben opgegroeid. Maar hier, ja, kinderen gaan bij elkaar binnenspelen. Weet je, en dan merk je dat ze motoriek heel slecht is. Dus vaak doe ik leuke spelletjes waarbij coördinatief en motoriek aan bod komt. En natuurlijk het stukje aerob, dat ze ook moeten rennen en moe worden. En bij Feyenoord probeer je dat wat je eigenlijk leert bij de kinderen anders bij Feyenoord te doen, wat bij de jongens het in hun spel profijt van hebben. Kan je daar een voorbeeld van geven? Ik ben heel benieuwd. Want voetbal in combinatie met de spelletjes die je net noemt. Basis, zeg maar bij de kinderen doe ik skipping, triplings, basisoefeningen. En dat zijn oefeningen die de voetballers ook nodig hebben. Maar dan probeer je het net in een andere vorm of te combineren als het nodig is met een bal, met balancing en dat soort dingen. En wat levert dat dan bijvoorbeeld op voor zo'n speler als hij die oefeningen keer op keer herhaalt? Je probeert oefeningen te doen die zeg maar bij wenden en keren profijt hebben. Dus dat is iets wat in voetbal gebeurt. Hup, korte pasjes stoppen, draaien. En je doet oefeningen die dus daarmee allemaal te maken hebben. Dat klinkt als een soort explosieve training of oefening. Ja, soms. Je probeert ze alles zeg maar explosief de oefeningen te laten doen. Zonder de blessures natuurlijk, want daarvoor doen we het niet. En je doet ook heel veel dingen, bijvoorbeeld met horden, korte sprongetjes, dat soort dingen. Ja, ik hoor wel de topatleten nog steeds terugkomen. Ik ben ook nog benieuwd naar Suriname. Je hebt een straat, er is een straat naar je vernoemd. Wat wordt er nog meer voor jou gedaan qua ja, ik wil bijna zeggen verering, maar dat klinkt misschien heel erg gek om te noemen, want je bent redelijk bescheiden. Maar wat is je gevoel daarbij? Het is dubbel, want ik heb 10 jaar, of iets korter, in Suriname gewoond. Ik bedoel, na mijn atletiek carrière, om even duidelijkheid te scheppen voor mensen. Ik ben in 1985 naar Nederland gekomen. Ik heb mijn atletiek carrière eigenlijk hier opgebouwd. En na mijn atletiek carrière ben ik teruggegaan naar Suriname. En daar heb ik denk een jaar of 10 gewoond en proberen terug te geven aan Suriname. Want hoe moet ik zeggen, toen het heel goed ging met mij, heb ik ook de ondersteuning van Suriname gehad, dat moet ik ook zeggen. Maar ik heb het eerst moeten opbouwen voordat de ondersteuning kwam. Dus ik dacht, ik ben klaar met Nederland, niet negatief van Mikba. Maar mijn atletiek carrière is nu over en alles wat ik geleerd heb, gedaan heb, zou ik terug willen geven aan de jeugd en aan de Surinaamse gemeenschap. Maar helaas, daar moet ik ook bij zeggen dat ik na 10 jaar eigenlijk met een burn-out en gefrustreerd terug ben gekeerd naar Nederland. Omdat ik de dingen die ik misschien op mijn manier of vanuit onze Nederlandse visie zie. En ja, sommige mensen moeten niet vergeten, je hebt jaren hier gewoond. Dus je neemt dingen mee hier en dan ga je terug en dan zie je dat het eigenlijk niet past op het moment in de Surinaamse samenleving of niet geaccepteerd wordt. En daar botste ik heel erg tegen, waardoor ik eigenlijk met een flinke burn-out en lichtelijk gefrustreerd terug ben gekeerd. En
Maar nu, waardoor ik eigenlijk dat wat ik wilde geven niet volledig heb gegeven en misschien ook niet volledig terug heb gekregen na mijn atletiek carrière van Suriname. En ja, hier en daar krijg je wel een handreiking. Maar vaak hoor ik, dat zeg ik dan niet zelf, van de money waardeer je. Maar dan laat ik het voor wat het is. Want ja, er zijn dingen die lopen en je best doet om toch nog de waardering te krijgen. Kijk, ik word binnenkort 60. Het liefst wil ik niet meer werken. Maar hier in Nederland moet je doorgaan tot je 67ste. En dat is dan een stukje wat eigenlijk bijt bij mij van... Jezus, ik heb mijn hele carrière, atletiek of mijn leven, niet negatief. Want het is een bewuste keuze geweest. Gegeven aan Sport Suriname. En ik sport nog veel. Maar in mijn hoofd en mijn lichaam zijn eigenlijk... je zou zeggen, eigenlijk op om nog hard te werken. Ik hoop dat je het begrijpt en mensen dat ook begrijpen. Dus dat ik in een fase kom van je wordt 60 en eigenlijk dingen wil doen die ik leuk vind. Maar niet zozeer de verplichting heb van ik moet werken om te overleven. En soms voelt het aan als werken om te leven. Ik snap hem helemaal. En ik denk dat het ook beter bij je zou passen in de fase waar je nu bent. We hebben net de Olympische Spelen gehad. Je had prima aan een tafel kunnen zitten om je licht te laten schijnen op de Nederlandse Spelen. Of de Olympische Spelen, maar dan... Suriname misschien, voor de Surinaamse atleten. Of dat ik als mental begeleiding aanwezig ben om uit mijn ervaring daar te zijn. Ondersteuning naar de Surinaamse atleten. Noem maar op, er is zoveel dat ik zou kunnen doen, maar eigenlijk niet doe. Misschien dat ik dat niet genoeg aanbied of niet genoeg gebruik van maak. Maar ja, ik zit gewoon nu in een fase van... mijn topsportcarrière is heel mooi geweest. En ja, misschien dat ik er niet genoeg gebruik van maak. Nou ja, we zullen kijken of we manieren kunnen vinden. Ten eerste is het ook een oproep aan Simpel van Tapabangstel. Laat Letitia een keertje komen. Je laat zelfs Nick en Simon uit Volendam aanschuiven. Hier is het een dame die het meer dan verdient om ook een keer aan te schuiven. Dus laten we dat doen. Letitia, we hebben het natuurlijk net over Suriname gehad. Er is nog één ding van Suriname dat ik nog even wil benoemen. Dat is de winkel die ook jouw naam draagt. Hoe is het daarmee gesteld? Ja, de winkel van Letitia Vriesde. Vaak denken mensen, oh, het is mijn winkel. Ja, natuurlijk is het deels mijn winkel. Maar mensen vergeten, kijk, ik ben Surinaamse. Ik ben teruggegaan naar Suriname. En dan neem je een partner mee. En die moet ook een inkomen hebben. En die moet ook zijn gezin verzorgen. Dus mijn partner is toen samen met mij de winkel gestart. Dat runt hij nog steeds. Dus het is niet zo van, alleen de winkel. Maar we verkopen verschillende sportattributen. Natuurlijk, als ik een beetje reclame mag maken. Mensen, je kennen allemaal de winkel van Letitia Vriesde. Als je voetbaltenue nodig hebt en noem maar op, taekwondo, martial arts, waar zijn wij heel goed in. Dus hij staat er aan de Lalaroekweg. Dus. Oké, dus de winkel is er. Men, ga de winkel bezoeken. Dit is het gezicht dat bij die winkel hoort. Ja, het logo van de winkel is ook een renfoto van mij. Dus. Ik ben ter afsluiting. Ik wil je eigenlijk nu al bedanken voor dat je wederom bent geweest en dat we mochten openen met jou. Dus, ik zie het nog steeds als een hele hoge eer dat mag. En ik wil ook weten, je hebt heel veel kennis en er zijn heel veel opkomende sporters. Met welke lessen zou je hun willen trakteren waarvan je denkt van ik wou dat ik dat wist toen ik in die fase zat? Nou, dankjewel voor de uitnodiging dat ik hier mag zitten. Natuurlijk, als je over mijn leven, mijn topsportcarrière gaat praten, dan zouden we 2 boeken over moeten schrijven. Moet ik ook doen eigenlijk. Dus nee, dat is zoveel daarover. Weet je, over je topsportleven, up en downs. Maar advies aan jonge sporters. Kijk, vaak roepen ouders, ik werk met jonge atleten en ik zie hoe ouders ermee omgaan. Mijn kind is talent, bla bla bla, en een beetje pushen.
weet je, als ik dat nu zie, dan denk ik, oh, ik ben blij dat mijn ouders nooit echt bemoeid hebben met mijn topsportcarrière. Vond ik ook jammer achteraf dat ze mij nooit live hebben zien lopen. Maar jonge sporters, als je ervoor kiest, echt van, hé, ik wil topatleet worden of ik wil een topvoetballer worden, dan is de keuze ook bewust. En dan is het niet van, je moet heel veel voor laten. Nee, natuurlijk vallen dingen af. Maar de keuze moest bewust zijn, zoals ik er nu nog voor bewust kies om water te drinken in plaats van. Dat zijn echt simpele dingen, simpele keuzes die een topsporter moet maken. Van als je ervoor kiest om topsporter te worden, dan is het mentaal, fysiek 100, niet 100, maar 200% waar je voor kiest. En als we denken aan één onderdeel van topsport zijn, wat je in je lichaam, wat je zeg maar inneemt, dat is wat je wordt. Dus als je troep eet, dat is wat je lichaam is. Dus als je topsport, sorry hoor mensen, mensen worden zich misschien beledigen, maar dit gaat puur voor topsport. Dit geldt niet voor normale mensen. Natuurlijk ook, je weet wat je eet, je become. Maar als je echt topsporter wil worden, dan is dat ook een van de dingen waar je echt fysiek echt bezig moet zijn van what I eat is what I become. Als ik slecht eet voor de training, dan weet je dat het een slechte training wordt. Dus dat bedoel ik eigenlijk, maar what you eat, you become. Zorg ervoor dat je je goed voorbereidt naar elke training en 100% voor inzet. Nou, ik vind het een hele mooie eindboodschap. Nogmaals hartelijk dank. Ik heb het gevoel dat we vaker moeten praten. Dus, en je bent dicht bij huis, dus wie weet. En misschien kunnen we bij Cultura TV ook kijken of er dingen zijn die er samen kunnen doen. Ik gooi zomaar een balletje op, je kan kijken. En lieve mensen, dit was het debuut van Tori Taki bij Cultura TV. Ik hoop dat u heeft genoten. Ik heb zeker genoten om hier te zijn en samen met mevrouw Letitia Vries het spits af te bijten. U heeft er gehoord, you become what you eat. En als je wil levensgenieten, heel goed, maak je keuzes bewust. Na vandaag ga ik in ieder geval hier even aan de smid drinken. Nee, maar zonder dolle, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot de volgende keer. Of nee, eigenlijk ga ik gewoon zeggen, ik zie u de volgende keer. Tangoen.